Después que next ay yung Soto de Bulls, ayer nanta dal LeBron James y Cleveland Cavaliers 95-90 de Madison Square Garden. LeBron scored 17 puntos y apigui 5 rebound, mientras que pa next Carmelo Anthony estaba tayong grande. The next ko 25 puntos. E otro juega ng Washington, gana Orlando, 105-98. Minnesota dal Detroit Pistons 97-91. Dallas gana Utah. Utah Jazz 120 pa 102. Clippers está derrotado Oklahoma City 93-90. Y mucha gente de 3 y 5 años a divertir compitiendo en corrimiento y tiramiento de bala. Son para dia para emocionar entre 3 e 5 anos competir em corrimento 150 metros e 200 metros e tiramento de bala. Tu conta com bom apoio do público e voor jou voor mij qual die emocionar tem talento para atletismo. Heel leuk, maar zo moet het beginnen. Maar het is grappig om te zien en met die kinderen zie je ook meteen wie aanleg heeft. Ja. Er moeten meer wedstrijden zijn voor de jeugd? Ja, dat vind ik wel, ja. Het begint bij de jeugd altijd en dan gaan ze naar boven toe. Dus, ja, moet het. Denk je dat de clubs het moeten organiseren zodat er meer kinderen en ouders die komen kijken? Dat willen de clubs wel, maar het vergt ook voor de clubs veel inspanning. Want de kleine kinderen hebben veel meer toezicht. Sommigen moeten gehaald en gebracht worden. Ja, dat is een probleem, ja. Dit is een goede stap voor de atletiek, hè? Natuurlijk. Hoe jonger, hoe beter. Ja. Wat denk je voor de grote nu? Het moet meer gedaan worden. Kijk, het probleem met die grotere, vooral de tieners, is altijd, als ze gauw een tiener worden, krijgen ze andere bezigheden. Of ze gaan weg om te studeren, en dan moet je maar hopen dat ze in het land waar ze naartoe gaan, doorgaan met trainen. Maar het grote verloop komt van 12 en 13 jaar naar boven. De school, ja. Daar hebben we een probleem daarna. Daar hebben we een probleem, ja. Ja. De interesse valt voor het atletiek. Ja, er zijn zoveel andere dingen te doen. Je weet misschien zelf wel hoe tieners zijn, hè? Ja, ze zijn tieners. Ja. Maar vandaag ben je blij om zoveel kinderen en ouders te zien in de tribune. Ja, daar ben ik erg blij om, ja. Bom, sei detalhe. Ja, somente contente de ver a Hopi Muchacu a participar. Pero Sport Club United está recordado por Mayona que in Utah hunga. Sport Club United con mañana tiene una reunión 8 de la noche en el centro de Barrio Norte. Tinatatura mayor que tiene en Sport Club United, reunión mañana 8 no centro de Barrio Norte. Y ya domingo es caminata, está como para 5 horas de la tarde. ¿Así na Francis? Sin de arroz, no? Na busca ng t-shirt rose, mayang chance sa diferente supermercado damas na di Mary Joan Foundation do taklapa asina ayuda boso nang itame na runners tame si Minota Herate 6 de tarde por busca mo t-shirt si Bolo Bidao si Bonolo grabay na yun na lugar kinana ay na domingo riba Plaza Betico por busca mo t-shirt asina tambe join e caminata aqui caminata rose ni caminata na mas grande no Mas grande que tiene Aruba, correcto. Hope bom danke Kadochi. Thank you. Well, nós passamos por outra pausa, agora quando nos volvemos, nós vamos contar de alguma surpresa que deve ter lugar é fim de semana aqui na Ana. Queda conosco.